codeslot instellen. Om te voorkomen dat andere mensen toegang tot je gegevens hebben, kan je het beste het codeslot op je iPad instellen. Deze code vul je elke keer in als je je iPad aanzet. Ga op je iPad naar instellingen en bij instellingen kies je voor algemeen. Vervolgens zie je hier codeslot staan. Op dit moment staat hij nog uit. Klik nu op codeslot. Ik heb zelf voor het eenvoudige codeslot van 4 cijfers gekozen. Dat heb ik gedaan omdat je regelmatig je toegangscode moet invoeren. Mocht je een langere toegangscode willen, dan moet je dit schuifje even terugschuiven en dan krijg je meer mogelijkheden. Je bedenkt een code, die voer je hierin. Vervolgens vraagt hij om nog een keer dezelfde code in te voeren, zodat de juiste code erin staat. Nu is de code ingevoerd en er staat vraag om code na 5 minuten. Je kan daar ook eventueel nu op klikken. Als je je iPad even niet gebruikt, dan kan je ervoor kiezen om dat je daarna direct weer om de code gevraagd moet worden. Ik heb hem zelf op 5 minuten gezet. Soms leg je even je iPad neer of je bent aan het praten en je hebt hem in de hand en dan gaat hij op codeslot. Dan is het handiger dat je toch binnen 5 minuten zonder die toegangscode in te voeren weer kan gebruik maken van je iPad. Mijn iPad die gaat automatisch op slot na 2 minuten. Dat is gedaan mocht ik hem ergens neerleggen en ik vergeet hem. Dat hij dus automatisch op slot gaat. Om hem te ontgrendelen heb ik dan weer de toegangscode nodig. Je kan ervoor kiezen of je 2, 15, 15 of nooit het automatische slot wil gebruiken. Ik adviseer een niet al te lange tijd daarvoor te gebruiken. Het heeft ook gewoon met besparing van je batterij te maken. Ik hoop dat deze uitleg duidelijk was hoe je een codeslot instelt.